Embrace me, my sweet embraceable you. Embrace me, you irreplaceable you. Ik ben Joni, we zijn vandaag bij Sulta Confetti en het is een confetti bestaat vandaag 20 jaar, dus is hier een heel groot feest. Iedereen is uitgenodigd met hapjes en drankjes, dus je kan gewoon binnenkomen. Just one look at you, my heart grows tipsy in me. You and you alone bring out the gypsy in me. Oh! We gaan beginnen. Zorg allemaal als je nog niet zit dat je lekker gaat zitten. Je mag ook op de grond natuurlijk. Je mag ook blijven staan. Het maakt allemaal niks uit. Maar kom er gezellig bij. Het duurt niet zo heel lang en jullie mogen straks weer lekker op het springkussen en in de wervelwind. Of nou ja, naast de wervelwind. Jullie mogen in de Zumo pakken natuurlijk. Jullie mogen op de draaimolen. Jullie mogen lekker pannenkoeken, poffertjes, popcorn, hamburgers eten. Maar nu heel even gaan we wat anders doen. En jullie zijn allemaal een beetje geschrokken, want jullie denken natuurlijk allemaal... Wauw, wie is die knappe vent toch? Nou, maar misschien heb je wel een moeder dan met zulke dikke billen. Wie heeft dat, jongens? Jij? Oh, wat erg. Jij ook al? Oh, en jij ook? Ja, echt waar? En daar? Oh, ja, jij ook? Oh, ja. Oh, dat mochten we niet weten natuurlijk. Jij ook? Ja, echt waar? En, ja, maar ja, dat schiet niet op natuurlijk. Nou, weet je wat? Ik weet het heel goed gemaakt. Wie van jullie heeft er op school een hele gemene juf? Oeh, dat zijn er wel heel veel. I want my arms about you. Don't be a naughty baby. Come to papa, do. My sweet embrace. Die steeds opnieuw hun beste beentje voorzetten en zorgen dat dit een van de mooiste speelterreinen is van het Nieuwe Westen, toch? En als symbool van al die activiteit, van al die vrijwilligers, van al die ouders die hier zijn, vooral veel vrouwen, zou ik eigenlijk in de persoon van Frida, die volgens mij binnen staat, die hier staat, naar voren willen halen. En natuurlijk doet zij dat helemaal niet alleen. Om haar heen vrijwilligers, bestuursleden. Maar ik vind Frida wel een voorbeeld voor allen. Hoe je door jarenlange inzet, met haar op je tanden, met de gebalde vuist, maar blijven gaan. In een wijk die niet altijd even makkelijk is. In een wijk waar je het ook niet altijd van je buren moet hebben. Waar je soms vuil van je af moet bijten om overeind te blijven. Je hebt het op een geweldige wijze gedaan, samen met al die vrijwilligers. En om al die vrijwilligers te waarderen. Ga ik een bos bloemen overhandigen aan Frida, maar eigenlijk aan al die vrijwilligers. Maar ik hoop dat jullie begrip hebben dat ik dit nu aan Frida doe. Applaus voor Frida. Zoenen. My sweet embrace.